Festival di Buchi, sì! Festival di Buchi, sì! Festival di Buchi, sì! Hallo allemaal, daar zijn we weer vanuit Nederland. En ik ben Jeroen, schrijver en uitgever van kinderboeken. En ook dit jaar heb ik weer mogen schrijven aan het Kinderboekenweekgeschenk voor Aruba, voor het Kinderboekenfestival. Ik zal ook uit dat boek gaan voorlezen en ook nog uit verschillende andere boekjes. Onder andere uit het gedichtenbundeltje Zijn wie je bent, worden wat je wil. Hier staan 22 gedichten in uit Bonaire, Curaçao, Aruba en uit Nederland. En die gaan allemaal over het thema van de Kinderboekenweek. Worden wat je wil. Ik heb eerder boeken geschreven samen met Liliana Erasmus. Een verhalenboek over opa's en oma's. En het boek Overal monsters en spoken. En eerder heb ik geschreven een boek over omgaan met pesten. De vliegkopter vol liefde. Dit jaar is verschenen het boek Joris is zijn navel kwijt. Nou, die is echt zijn navel kwijt. In het boek leer je ook waar is een navel voor bedoeld. Waarom hebben we eigenlijk een navel? En ik heb geschreven ook het boekje Mijn zusje en ik. En dat gaat over een heel zielig verhaal van een broertje die zijn zusje verliest bij een auto-ongeluk. Maar wel een heel mooi boek vol herinneringen. Ik wens jullie veel plezier met het luisteren naar de verhalen en het maken van gedichten. En uiteindelijk natuurlijk ook nog een opdracht aan het einde voor jullie. Op Curaçao is ook een boek verschenen. Wat wil je worden? Dat was voor de Simon Diban Lesa van afgelopen week. En in het papiament toe is dat Kikobo Kepira. Ik heb daar ook een verhaal voor geschreven. En dat is een beetje in het verlengde van het gedicht wat in het Aruba-boek staat. Het heet De Zonnestralenvanger. De hele klas zit in de kring. Juf Nadje vertelt dat het gesprek vandaag gaat over wat we later willen worden. En waarom we dat graag willen worden. Ze vraagt het eerst aan Ergilio, die naast haar zit. Wat wil je laten worden als je groot bent, Ergilio? Brandweerman, juf, roept Ergilio blij. Dat is geweldig en spannend. Je kunt dan mensen en dieren redden uit brandende huizen. Brandweerman, denk ik. Ja, dat past heel goed bij Ergilio. Hij is groot en sterk. Best wel stoer. En jij, Noralie, wat wil jij worden? Vraagt de juf. Ik wil journalist worden, antwoordt Noralie. Eerst om mensen te interviewen en later wil ik ook het nieuws voorlezen op tv. Dan is Joshua aan de beurt. Die wil profvoetballer worden. Hij is echt heel goed en speelt al in de selectie. Daar geloof ik ook wel in. En Tina, die wil zangeres worden. Of actrice. Zij speelt al in musicals. Fijn voor Tina dat ze al weet wat ze wil worden. En ook Jay. Hij wil advocaat worden, net als zijn vader. Die komt zelfs op tv om te vertellen over de rechtszaken die hij doet. Rebecca, die heel creatief is, wil timmerman worden. Meubels maken en mooie trappen in grote huizen. Dat is echt een mooi beroep, mooie dingen maken. En zo gaat het maar door. Alle kinderen weten wat ze willen worden. Behalve ik. Ik weet het gewoon nog niet zo goed. Ik ben niet zo goed in sport. Bij voetbal raken mijn benen in de knoop. En bij honkbal sla ik alles mis. Ik kan niet dansen. Ik kan niet zingen. En ik kan ook niet tegen bloed. Anders zou ik wel dierenarts willen worden. Bij de politie lijkt me ook niets voor mij. Ik ben veel te bang voor vechten en geweld. Dus wat blijft er nou over? Ik vraag het aan mijn oma. Voor haar doe ik elke dag na school de boodschappen. Want ze kan zelf niet meer zo goed lopen. Oma, vraag ik, wist jij al wat je wilde worden toen je zo oud was als ik? Nou, Brian,
In mijn tijd was het alleen een vraag voor jongens. Voor meisjes was het meestal gewoon de bedoeling voor man en kinderen te gaan zorgen, antwoordt oma. Wat wilde opa dan worden toen hij 10 jaar was, vraag ik. Je opa Mario was een dromer. Die wist toen hij 10 jaar was echt nog niet wat hij wilde worden. Maar hij had geluk. Meteen van school kon hij gaan werken in Hotel Avila. Daar deed hij allerlei baantjes. Van bordenwasser tot portier, lampen vervangen, schoonmaken, koffers naar kamers brengen. Oef, ja, hele verhalen kon hij vertellen over de gasten in het hotel, vertelt oma, terwijl ze zelf een beetje wegdroomt, denkend aan vroeger. Oh, dat is Avila Beach Hotel nu, zeg ik tegen oma. Misschien moet ik daar gaan solliciteren later. Nou jongen, dat moet je maar eens gaan bekijken. Je bent en blijft mijn zonnestraaltje hoor, zegt oma tegen me. Wat je ook gaat worden. De volgende ochtend is het zaterdag. Ik loop al heel vroeg over het strand, op blote voeten door de branding. Ik zie overal zeesterren liggen. Ik raap de zeesterren op en zet ze in het water. Als ik een tijdje bezig ben, staat er opeens een oude man naast me. Hij ziet eruit als de ober in een chic restaurant, of de portier van een duur hotel. Waarom doe je dat? Vraagt de oude man. Omdat de zon zo opkomt en de sterren dan uitdrogen en doodgaan, antwoord ik. Je kunt toch niet alle zeesterren redden? Echt zinloos werk, bromt de man. Dat is helemaal niet zinloos, zeg ik, terwijl ik nog een zeester oppak en omhoog houd. Niet voor deze en niet voor die en niet voor die andere zeesterren die ik allemaal nog ga redden? Dan glimlacht de man naar me. Je hebt gelijk, jongen. Voor de zeesterren die jij nu helpt, is het zeker niet zinloos. Tot mijn verbazing begint de man me te helpen met het naar de zee brengen van de zeesterren. Eigenlijk doe je dat wel goed, zegt de man tegen me. Wat wil je later worden? Weer die vraag, denk ik. Maar dat zeg ik maar niet tegen hem. Ik heb nog geen idee, meneer, zeg ik beleefd. Ik ben pas 10 en hoef het ook nog niet te weten, zegt mijn oma. Dat komt later wel. Maar misschien is zeesterrenredder wel een mooie baan voor mij. Ja, zegt de man, dat lijkt me zeker mooi. Maar ik zie de eerste zonnestralen komen. Die laat ik aan jou om te vangen. Ik moet er vandoor. Ik werk als ontbijtkelner in Hotel Avila. En de gasten mag ik niet laten wachten op hun vers gekookte eitje en een kopje koffie. Ajo! Zo snel als de oude man was opgedoken, is hij ook weer verdwenen. Ik voel de eerste zonnestraal op mijn gezicht. Ik ga op het strand zitten en zie dat de zon de golven van de zee laat glinsteren. Wat zei die oude man nou toch? Dan laat ik jou de zonnestralen wel vangen? Ja, dat zei hij echt. Zonnestralen vangen? Dat zou mijn beroep moeten zijn. Ik vind een glazen potje met een dekseltje erop. Ik schroef de deksel van het potje en vang er een zonnestraal in. Die is voor oma. Die krijgt mijn eerste zonnestraal. Gewoon omdat ze zo lief is. En ik vertel haar natuurlijk het verhaal van de oude man. En zo begin ik met het vangen van zonnestralen. Ik word de zonnestralenvanger. Ik vang ze op en ik deel ze uit. Een zonnestraal om een traan weg te vegen. Voor Isa, omdat de ouders zijn gescheiden. Een zonnestraal voor een glimlach op het gezicht van de juf, als wij niet luisteren. Een zonnestraal om te troosten voor Joshua, omdat hij zijn voetbalwedstrijd heeft verloren. Een zonnestraal om de pijn te verzachten voor Rebecca, die met een hamer op haar duim sloeg. En een zonnestraal voor Tina, om, heel zachtjes, tegen haar te fluisteren dat ik een beetje verliefd op haar ben. En een zonnestraal voor opa, omdat we nog steeds met liefde aan hem denken. En natuurlijk een zonnestraal voor mama, want die is toch de liefste van de wereld. En een zonnestraal voor papa, gewoon omdat ik van hem hou. En natuurlijk een zonnestraal voor jou, om je grote en je kleine dromen waar te maken. Mijn droombaan. Ik weet het. Graspietjesplukker, dat wil ik worden. Mooie groene zal ik plukken. En ook de dorre gele, voer voor konijntjes.
Of nee, beter nog, lolbroekenmaker. Dat wil ik worden. Voor lolbroekendragers, die de vrolijkheid brengen in het leven van iedereen. Even denken, misschien eerlijkheidsverkoper. Als ik eerlijk ben, lijkt me dat wel mooi. Voor wie wat eerlijkheid oprecht goed kan gebruiken. Of toch nog wat anders. Zielepijnbestrijder. Dan troost ik iedereen die pijn heeft of verdriet. Plak een pleister of geef een knuffel en tover een glimlach uit een traan. Ah, nu weet ik het. Zonnestralenvanger, dat wil ik worden. Dan vang ik de warmte en de liefde van de zon. Zonnestralen voor wie ze het meeste nodig heeft. Ja, dat is mijn droombaan. Het is nu tijd voor een hele uitdagende opdracht. En dat is het schrijven van een rondeel. Het is best ingewikkeld, maar ik ga er eentje voorlezen en ik ga het daarna ook nog even uitleggen. Het rondeel wat ik heb geschreven heet: Ik word een luchtkastelenbouwer. Ik word een luchtkastelenbouwer. Maak voor jou een paleisje dat bij je past. Het liefst wat hemelsblauwer. Ik word een luchtkastelenbouwer. Beschik over de juiste power. Wat verf, een hamer en een kwast. Ik word een luchtkastelenbouwer. Maak voor jou een paleisje dat bij je past. Nu ga ik zo meteen ook even laten zien in beeld, ook de tekst. En dan zie je dat er rijm in zit in het gedicht. En er zit rijm in A-rijm, luchtkastelenbouwer, hemelsblauwer, power en luchtkastelenbouwer. Er zit ook wat herhaling in van die regels. Dat zul je ook wel zien in het schemaatje wat je zo te zien krijgt. En rijm B zie je past, kwast en past. Dat is eigenlijk maar 1 keer een rijmwoord en dan nog een rijmwoord. En dat is rijm B. Nou, zo maak je dus een regelig gedichtje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 regelig gedichtje. En dan heb je een rondeel gemaakt. Dus je kan ook zelf kiezen. Ik word een, vul je in. Dan heb je al 1 zin. En dat zijn al 3 van de 8 regels. Dus eigenlijk is het heel makkelijk. Nou, een mooie uitdaging denk ik voor jullie. Om eens te kijken of je ook zo'n rondeel kunt maken. Succes! Ik ben natuurlijk heel benieuwd of het gaat lukken met het rondeel. Als je wilt kan je het altijd even naar me opsturen. Jeroen@levendigeuitgever.nl. Nou, dat was het eigenlijk weer voor nu. Ik dank jullie hartelijk voor de belangstelling. Ik wens jullie een heel leuke Festival di Boekie deze week. En ik hoop jullie volgend jaar echt allemaal weer te kunnen zien. Ajo! Wat is mooi en wat voelt goed? Wat is belangrijk in het leven? Wat je met een ander doet, om samenleven kleur te geven. Ik zing een melodietje, fluit een fleurig liedje. Van alles kan gebeuren in mijn leven vol kleuren. Van alles kan gebeuren in mijn leven vol kleur. Kijkend naar mijn leven zie ik vrolijk paars en stralend wit. Wat donkers voor heel even, als het soms eens tegen zit. Maar ik zing een melodietje,
fluit, een fleurig liedje. Van alles, alles, alles kan gebeuren. In mijn leven vol kleuren. Van alles, alles, alles kan gebeuren. In mijn leven vol kleur. Ik kleur het leven, geef alles kleur. Blauw is de lucht, groen is het gras. Ik kleur het leven, geef alles kleur. Geel is de zon, rood voelt mijn hart. Kijk, daar vliegt paars, samen met blauw. Ik kleur gewoon het leven, samen met jou. Ik zing een melodietje, fluit een fleurig liedje. Van alles, alles, alles kan gebeuren. In mijn leven vol kleuren. Van alles, alles, alles kan gebeuren. In mijn leven vol kleur.